Kleine kikker zwemt in het water, dartelt vrolijk op een blad. Zijn groen-gele kleur glinstert, zijn ogen schieten heen en weer. Hop, hop, springt vooruit en vangt vliegen in de lucht. Met zijn lange plakkerige tong. Zijn buikje vol, oh wat lekker. Hij opent 's mond en zegt kwaak. Zijn stem klinkt ver in de verte. Alle kikkers beginnen het koor. Kwaak, kwaak, zang naar de hemel. De oever van het meer is zijn huis. Leeft gelukkig, altijd vol plezier. Spring, spring, dans maar door. Kikkerleven wat fijn, gelukkig.